Goedenavond allemaal. Halaf, halaf, halaf. Ja, zo. Ja, zeker. Hallo. Jongen, even kijken of dit het deed. Kijk, dat kunt hij. Ja. Huur ons toch. Goedenavond. Goedenavond. Live vanuit de studio in Landgraaf natuurlijk. En dan zit het waar, ik ga nog duistere bril op. Ik ga van de vorige keer aan. Het netvlies door de lampen. Hij is me versnerkt. Ik denk, ja, dat zie je met de carnaval nu. Ik denk, ik durf me toch zo'n hul op. Vier hem ook een beetje enorm. Ja, ik ga er niet voor jezen. Wat had ze? Ik ga er zonnebril voor jezen. Ja, ik zie het. Verhand mittwoch voor de carnaval. En we houden dat je daar 3 weken geleden. Je minst hou je dat überhaupt nog jet zou komen. En natuurlijk met de versoepelingen die komen. En met de kleine regeltjes die nog zijn. Gunt vier al die wegen roer geel groen die verhandje had. Met al die artiesten die hij zintje weer. En ik ga ze net nummer wat anders voor jij zich jullie kennen. Gunt voor u afsluiten met de jongen van... Ja. Waar? Ja. Ja. Han voor ooit verzonnen. Ja. Wat? Ja, ken ik wel. Wat? Wat? De jongen van waar en wanneer je kijkt, dan zit er Erwin Deswijzen erbij zitten. Wat is dat? Waar bist du daar? Oh, Mr. Parkstad. Ja, Mr. Parkstad. En jongen, u even van links naar rechts. Stel ik even kort vuur. Ja. Hey, ik ben er Bart Lux. Ja. Van Boches. Ja. Ik ben er Erwin Deswijzen van Boches. Ik ben er Kevin Meester van Boches. En ik hoor dich niet, want ik ga naar koptelefoon op, maar ik ben daar Tom Rutte. En waar bist u vandaan? Ja, van Boches wel. Oh, ik hoor wel zaren, want... niks te import, hé. Nee, Niks te niks. import. Alles van Boches. Van de Weltstaat. Is hier wie Urk. Jongen, voor jullie je vroeg natuurlijk eens even uitlichten in stond lang. En daarna blieb bij ons wat door Danny Pauwels. Roer, geel, groen. Ja. Jongen, vergun eens even naar u. Dat zingen, wie is dat eigenlijk begonnen met u? Ja, wie is dat eigenlijk begonnen? Kijk niet naar mij, ik word er niet bij. Nee, Het is geen later erbij nee, komen, ja. hoor. Ik ben spierig komen. Ik ben een nakomertje. Ja. En van waar is met 2 anderen, hoor. Ja, voor waren iets met 2 anderen. Met 2 andere jongen. Ja, is misschien wel even Met z'n vullen. leuk om te vernemen. Ook, ja, we hadden Jordi Hupperichs en Martijn Franke. Die waren, daar is het ooit mee begonnen. En 2009 was je? 2009 op de Schlager Arena in Boches. Aha, ja, de Schlagerarena. Jongens, dat is alleen al het dorp Boches waar we een vertonen ons hebben gehad. Daar zit zoveel carnavalsmuziektalent. Dat is waanzin. Maar dat wist je van, hoor. Dat hoeven we net te vertellen. Dat is gewoon zo. Jouw schrijveren daar, jouw groepen daar. Maar u hand voor het over... wat? Wat? Over wat? Ja. Ja, oké. Wie kent u überhaupt? Zal er Frank van E of wat? En vooral met z'n allen Nee. in de couveuse leggen, hoor. Nee, dat was een Cenk Frank van nee. Nee, ja, dat stond daar beetje gewoon bij mij in de vandaag, straat, hoor. Ja, dat stond Wacht daar even, niet allemaal doorgeven. Dan is Nee. er Erwin daar straks niks fatsoenlijks meer van bouwen. toch live. Nee, voor Koerto's al. Vooral van de basisschool, denk ik, wel. Ja, dichtkoedig... Ja, ik huur op de achtergrond al dorpsek. Huur je toch? Huur hem een beetje. Ja. Wie kent dat? Vertel Durk. Ja, weet je gewoon niet. Maar in ieder geval Luppa. Maar ja, dat is het eerste liedje waar we met gewonnen hadden. Maar dat waren we nog niet. Voor kenners van de basisschool en voor hand natuurlijk wel eens... ja, je hebt je voetbal, jongeren, weet je wel, en zo. Ja. En, maar ja, al jaren wordt de Schlagerarena, de Schlagerparade in Boches een begrip. En op een gegeven moment, ja, vermarkten al eens vaak voor de grap ook liedjes. Voor wat engelens jarig worden of zo, voor de joeks. Ramsleitje zongen natuurlijk en alles.
Maar ja, op een gegeven moment al verzet was. We doen nog eens met aan de het echte liedjesconcours in het dorp. Kom, laten we dat dorpsjek huren. Anders dan, wat? Ja, stel hem even opnieuw, anders. Oh, dus zo dat Ja, doen? je woont even, ja, zeker. Even opnieuw? Ja, Oké, vind ik wel. kijk of dat... Ja, tuurlijk wel. En denk je dat Jotje heet, jongen? Dat hoop ik maar. Voor je het proberen. Allee dan. Jette zure bad wel in het dorpsjek. Ja, die vindt ze overal. Het janse jaar dan nemen ze hem niet serieus, behalve met de carnaval. Dansen jou die rijdendag door zund, creëert die jekke de verhaal. Dat kunt er, Zo wie dat dorpsjek, zo je het weer op tegen aan. Nu zijn van jou zo jek, wie dat dorpsjek, de jong daar kent ze van nog aan. Als een voorop toch kop, en maak nu zoes, jengen er je het verzeer. Want wie het je vul, dat de nummer jek alweer. Ja, la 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 la. Hey, la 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 la. Chic, hoor. Ja. Oh, de jongen van wat zijn bij ons live in de studio deze avond op deze 23 februari 2022. Jongen, de dorpsjek, doe 6 graden van 2010. Ja, dat zie je maar in de kuip, jongen. Ja, voor jullie die mee aan het kijken zijn inderdaad. Op de televisie wordt er geklept voor toen die maat aan te zien. En wat zo, voor dat toen nog jong was. 2010 waren we. Ja, als het gaat gerijpt er nu. Ja. hoor. En Zo smaller worden toen. Ja. Als je de Ja. foto's van die gezien, Ja, 2020. 20 kilo geleden. Was er toen nog net bij. Maar ik hou even terugkomen op dat verhaal van Just. Dus Ja. voor maken wel eens liedjes voor vrouwen en zo, werd ze jork worden of je slaagt, weet je wel. En ik kan me ook herinneren, ik had even stiekem, dat weten hun niet, verrassing, een stukje van een nummertje, even alleen het refreintje, Ja, maar voor hand ooit voor de Bart. Ik weet eigenlijk niet meer waarom, maar toen was je bent naar vakantie, of kwam terug en dan was je jorig. Maar toen was naar Tirol, of ze het. Nou, Oh, toen, joh, ik ja. 25, dat feest. Oh ja, ja. Han voor toen een liedje, maar dat er Bart met de auto naar Tirol was. Ja, dat klonk dan zo. En dat ging een keer naar Tirol. En dat zit wel niet goed. Dan was Luimse show. Met dat die naar Tirol. Dus ja, dat is dan een van die nummers. Maar dan zit we naar een lekkere Monica, hè. Ja, de Monica had, weet ik niet, wel had er meegespeeld. En dan DJ Utsi had hem... Ja, dan komt er op het idee om lettertjes te maken. Maar dan kiezen het produceren. Wie hadden er aangepakt? Ja, Voor zijn begonnen de studio aan de Kerkenboekjes bij de Arno Drescher. ja. Daar de Arno, ja, dat kennen we wel. En nog Ja, ja. Paul. En nog Paul, hoor. Ja. En dat was 2009. En het jaar erop zijn we met een liedje van Graven. Want dan durf Dorpsjek, ja. We zijn voor bij Royal Music Productions te rijden komen. Ah, daar Lede Bruin, ja. Allee. Leo de Berlijn, ja. Bruin. Leo Ja, de ja. Bruin, ja. Lede Berlijn? Lede Bruin. De Bruin. De Bruin. Lei uit Berlijn. Wat? Dat is Wat? wat draken. Wat? Ja, nee, Ja. wel, hè. Maar dat eerste nummer, dat Dumford nooit meer optreden. Er Was. was zoveel tekst dat het kan van Janne meer regelen doen. Nee, dat vind ik voor eigenlijk ook ja niet meer. Eigenlijk ook een slet nummer. Ja, voor zijn voor dat het tweede nummer al winnaar wordt, dat voor hem eigenlijk, dat het eerste succes was. Dat nummer is trouwens geschreven, als ik het je herinner, door Mark Ruttes en door Guus Smeets. Ja, en daarna zijn we ook langzaam ben aan het denken zelf schrijven. Moest dat kennen van niet, maar liedjes schrijven, dat... En wie is bij u het knappe bolwerk om te schrijven? Het zal is dat hij er Tom Ruttes. Toch? Ja, we doen het eigenlijk allemaal wel Samen schrijven we. Ja, dat klopt. Samen. Ze of een biljet zoeken in het midden van de zomer. En dan krijg je weer erbij of 2, 3, dat proeven voor die leeg. Ja. En dan je er apart, je door het weekblad bladeren. Ja. En zo is volle poelen pullen vullen ontvangen. Want daar stond je train van
Volle pullen. Volle pullen. Ik bladen niet denken. Ja. Bedoelt ze nu glazen of de vrouw nu? Allebei. Ja, En het ziet van hoe wit ze het was. Dat was zo schieten, Moet een beetje mee oppassen. Moest een beetje oppassen, ja. Allee daar. Jongen, van jullie eens kijken naar het klepje. De jongen van waar met volle pullen. Doch op zoekt langs en door durf zich gestoor. Had zich erop gefreut. Clubje rafen, confetti wie Schnee. Doch Prins is ook dabei. De muziek die speelt en de klanken zo schön. Ja, het is echt wunderbar. Met de janse typ vol en met zijn truitje in heng. Zingen vuren dit refrein. Schön, jongens. Geweldig wat er door doet. Toen moet ze nog even weg ook al Erwin. Ja, volle poelen, dat de Amfer ook met je wonnen, was. Dat is de tweede keer dat we wonnen aan toen. Ja, voornamelijk voor wie dat had kennen zie je, want Ludi wat televisie kijken voor de choreografie, hoor. Echt slecht nog gewoon. Als choreografie is allemaal, dan bedenk ik wat jij dan een eerste reactie van hun ook kunt hebben met het dansje. Dacht dat je hun je leuk heen en weer beweegt. Hey jongen, er komt van Bochers. Bruggetje naar het volgende clipje. Als Bocherser ben ik geboren. Ja. Dag Kevin noemt zich toch Bocherser vooral, dus ja, vertel het. Ja, dat is inderdaad mijn bijnaam, wil ik niet zeggen. Want je boekt dat vooral als naam, je username inderdaad. Ja, wie zijn erop gekomen? Gewoon een spontane Ik ga dat bedacht, hoor. Toen was dat toen bedacht, inderdaad. En een leuke Polonaise. En de Polonaise wil van maken. En toen komt ze toen een beetje leuvig, hoor. Wohl zijn Kulsche Polonaise had. Een Kulsche Polonaise. Ja, want het is eigenlijk een cover. Het originele Dat is een cover, ja. Origineel liedje, dat is Brabant, daar ben ik geboren. Ken je dat? Ah ja. Echt die Kulsche ook. Ja. En ja, Jan Smekelig. En daar voel ik me in natuurlijk. Ja. Ja, Jood. De hoes maar een pingeltje te krijgen en hij je het los, wa. En in Bochers wordt dit natuurlijk in de knijter, hoor, jongen. Ja, daarom volgt de eerste cover, dat was de eerste, hoor, je leuvig. Ja, de eerste cover arena voor dat met je wonnen destijds. Dus. Ja, de slagarena met je woon eigen composities. En de cover arena moet een bekend nummer met nieuwe tekst. Dat is het eigenlijk. Ja. Oké, voor je kijken naar de clip Werm van de jongen van wat? Nee, zing een clip, ja. Nee, geen clip. Nee, verdund hij wel even het leuk bewerken. Oh, oké, bewerk maar je. Het is maar best als mensen stil blijven zitten. De angst als de ambtenaren Mikado. En ja, je staat daar jullie voor met als Bocherser jong ben ik geboren. Als Bocherser ben ik geboren. Als Bocherser zoog ik het lied. Als Bocherser los ik mich hören. Als Bocherser zing ik goed met. Morgen mijn leven nog zal komen. Morgen mijn leven nog zal joren. Van Bochers zal ik blijven dromen. En Bochers door liet mij bestoren. De jongens van waar voor zund stooien blijven eigenlijk bij dat er met de choreografie aan de gang wordt. Ja. Oh, ja. Ja, het zocht er toch jou doen, dan wil je clip of niet. Het wordt richtig stabiel of niet. Het wordt je weer ja. Wie wat? Met een toren van Pisa, dat wordt ook scheef hoor. Ja. Hey, even over immer never. Erwin, doe zat door in het vorige gesprek even hier over waarom immer never aan voor beus voor gekozen.
Ja, nou ja, wat voor normaal doen, verhuren dan ook eens een liedje. En aan de hand daarvan, de stijl, wel voor dan ook zo'n soort liedje. Maar ik vind het helemaal leuk, wat er een boodschap in zit. Ik ga me dat toch helemaal op duur had je. Och, zing je wel, hoenpapa, leuk beer. Maar dan denk ik, daar moet een boodschap in zitten. En dan ham van nog wel eens wat. Verhandelen ze een keer een discussie, ja. Zonnekloor. Zonnekloor. Ja, dat was Dat vond hij niet kennen. Zonnekloor. Ja, ik hoor dat woord net echt. Want ik zing van hoe... Kijk, wanneer het rent, had ze toch niks aan. Nee. Nee, maar ja, dat doe ik goed zo niet tegen. Nee, ik vond het een beetje raar. Ik hoorde het woord niet, dus vermogen te dat niet zingen. Voor ons is het zonnekloor vast te loven het Janse jaar. Ja, ik vond dat een beetje... Ja. Is een bekend bedrijf dat de rolluiken deed. Hand dat als tagline, zeg maar. Dan mag je zingen dat reclame mag maken. niet. Ik ben erachter gekomen, K3 zingt het ook gewoon in een liedje. Ja, zonneklaar. En dan is het jut, ja. Ja, dan is het jut. Nee, volgens mij zingen die, de zon is weg, het is klaar. Ja, dat kan, ja. Dat zou ook nog kunnen. Dat kunt vandaag even nog kijken. Maar dat zit niet in de volgende clip over het overjend gaan, de Limburger. Nee. Bij de Limburger... dat is een steenkiesje, toch? En een Limburger is een steenkiesje. Nee. Dat wordt toch een broertje? Ja, bij we zullen inderdaad over een broertje. Broertje Limburger. En toen over zit, we maken een liedje voor een broertje Limburger. En daarom is dat zo gekomen. Zo, doe je gesponsord worden, hoor. Dat. Ja, van wel doen ze nog je vangen voor. Vandaar dat die kilo's erbij zijn komen. Dat had een broertje van je jolen. Ja. Ja, nee, maar wel ramleuk was. En voor de jullie die met kijken, als het goed is, gaan we dadelijk ook kijken naar ons optreden op de Slagerij. En wie vertoon je daar aan? Weet er nog, dan hou ik die van. Ja, met niks honger, hoor. Ik hou niks onder de van. En laat eens even de elf die kijken, want vind ik wel leuk. Had ze geen vind ik wel voetje leuk. Kijk, Oké. kijk, jawel, dat vind ik wel leuk. Nee, die hangen. Nee, die hangen. Los die hangen. Kijk, roer, geel, groen, wit, blauw. Zo. Hé, wat? Kijk, dat noem ik als carnaval is. Wie is blauw zijn de kleuren van boven staan. Dus blauw is? Oh nee, wie is blauw? Nee, blauw. Wie is een zwart, toch, hoor? Wie is een zwart? Blauw is die verkeer ik op. Dat je hem voor ook optrainen was bij de WDZ. En van weer sportloopje trainen. Ja, ook ja, van het optrainen is een turp van leuk. Maar goed, dat maakt toch niet uit. Is toch helemaal gezellig. We zullen lang voor dat we optrainen kennen, toch? Ja, dat sowieso. Sowieso. Wat? Ja, sowieso. Ja. Iedereen weet toch... Ja, het is een beetje onwennig, denk ik wel. Als ze op de bühne staan, normaal mogen ze niks. En nu... Ja, zeker nog zo. Voor 2000 man bij sportclubs. Of het niks is, ja. Zeker nog de carnaval wat voor jou te houden. Ja, zeker. Gewoon natuurlijk geweldig. Ja, maar even wat. Maar voor even vermelden. Du bent natuurlijk nog immer een soort van prins. Ja, du bent nooit afgetrokken. Ik ben incognito nu. Ja. Ja, dat ziet je erin, dus zo incognito. Voor de jullie tv kijken, vervangen het plaatje even. Kijk, dat ziet er best wel. Ja, door Prins. Ja, moet even nog naar komen. Prins is dat, hé. Ver kilo bij. Dit vind ik wel veel leuker. Die zit een beetje in het zeegebiedje dikker worden. Ondertussen aan van de Keizer maat, want wat? Kijk, die zitten daar voor koude oren kroegen, dat kent ze boven je met carnaval. Want we gaan bouwen carnaval de Brazil, qua temperaturen. Ja, maar de temperatuur dadelijk vanavond samstig. Ja, met 11 graden, zonvolle pullen. Zonnekloor. Maar ik denk dat we uur optreden, het werd nog wel warmer. Dat gaat ze van de waar, joh. Dat werd zwezen. Ja, werd weer springen dan ham voor het warm. Oh, wie een keer. Hey, de Limburger, dus geen steenkiesje, een broodje. De jongen van wat? Met de klep. Limburger. Wir sind frohe Limburgers ist hier. Wir sind jetzt Amisch, maar wat wilt me dan nog meer? See
Hallo. Het manneke van de radio. En de jongen van wat hij in de studio voor het geval dat er gaat, had ik geschakeld. Ik kan het me gewoon net voorstellen, want er kijk toch op met me af en toe. En vooral wanneer het roer heel groen is. Immer naar dit programma, want dat is de opwarming naar de carnaval. Jongens, de toekomst van wat? Wie ziet er die? Zonneklog. Rustig. Ja, maar niet kort werden. Nee, ja. Ik denk, joh, toch? Van 4 keer de slager in en gewonnen. Dus, Wie lang Jun van nog durft er niet? Ja. Dat is de voor. hou je zaad voor je 25 jaar volmaken, of niet? Hé, maar wacht even. 4 keer de slagerarena gewonnen? Ja, 3 keer de slager in en 1 keer de coverarena. Oké, ja. Ja, dan had ze al je het hengerje los, hè, wat? Ja, ik denk dat we... Ook is er erfcultuur ondertussen. Nun al. Maar u zat toen straks, dat eerste clipje was van 2006. Vanaf wie lang zit er bezig eigenlijk? Januari 2009. Januari 2009. 1 januari 2009. 1 januari, joh. Ja, 1 januari. Nou, dat nu over staat bij dat. Dus het 11-jarig bestaan vol in het wasser. Ja. Dat moet we nog eens vieren. Ja, deze 11 plus 2 of zo je het. Ja, dat wel. Wat? Ja. Toen rennen dat, joh. Dat werd een volle arena in Bogus. Samen met de toppers. Ja. Maar nee, verdun het nog allemaal met veel plezier. Hè. Wat ik al in het begin ook zat, verschreven nu echt ook die teksten zelf. En dat hele traject vind ik voor dingen ook ram leuk. Het is niet alleen de enge oefend op trainen. Het is gewoon... moet eens weer zitten. Ja, het liedje verzinnen. Ik wil er toch even op inhokken, Erwin. Je kent namelijk ander clip, zie je, wie lang dat uur eigenlijk door met bezig zit je weer. Het liedje is gemaakt worden en er moet op een gegeven moment aan een clip gedacht werden. En ja, ik kreeg reacties van Lu. Die zeiden van, hey, de Lex zit zelfs in de clip. Ja, dan kent ze nogal wie lang dat ze toen met de clip bezig is geweest. Ja, nee, maar het was eigenlijk zo, de clip houden voor zoiets van, wie voor je wonen houden zit, van maken een clip erbij. Dus toen pas hem voor begonnen. Ja. En dat was in november, 6 november wordt de slager in en toen nam hij gewonnen. Toen had er Lex nog toevallig in de jury ook gezeten bij ons. Oké. En eigenlijk, 3 dagen daarna over een opname Lex ontmoet. En toen vroeg ik van, hey, doe even winken. Ja. En toen nam er nog een paar lu gevraagd. Maar ja, toen was het natuurlijk ondertussen, weet je dat je het, dan is het al vlot Christmas. En toen hadden we het, dat was voor even met de clip is de carnaval weer. Maar ja, dat was nog even spannend. Maar het je terug natuurlijk hoor. Dus ja, zeker. Ja, dus voor de kijkers die hem nog netjes in je hand en de luisteraars hem kijken, door clip van wat. Ja, ik sta een meesterstukje van de Erwin. Complimenten, wij complimenten het ook. Ja, maar hun hand ook heel jotje dans, moet ik zeggen. Dus Hast u de choreografie gedaan? Ja, danslesje nog maar. Ja, ik ga ze op dansles geschikt, maar ze hadden het jotje door. Nee, en complimenten. Allee dan, vergun nog winken met de jongen van Wah. Wat is dat? Het wordt op inge offen, verstrongen aan de zap. 3 beren in een cola, de stimmung wordt je slap. Op ins jong de deur op, de prins hij kwam erin. Hij heeft de hang op en de tank kroeg jou bezien. Het doet het niet lang, hij kijkt door za en za. Winkels naar links, winkels naar rechts, oh je is niet schön te lachen. Winkels naar links, winkels naar rechts, laat ieder Mensch aan de jong. Winkels naar links, winkels naar rechts, met 2 hekken niet vermaken. Winkels naar links, winkels naar rechts, en rammel met die voet. Ja la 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 la, ja la la la, ja la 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 la. Oh, de jongen van Wah. Kijk eens op de Jan Kleef. Wah, dat Danny Valles. Hier is roer, geel, groen. Ja,
Ja. Voor 100.000%. Ja. En dadelijk natuurlijk Jans Hoofdkleepje. Ziet nu nog Je Sledhoes. hebt nou even nog een make-up Je zien. ziet even nog make-up, maar dat ziet toch slecht uit. Dat zie je nu nog zeggen. Nu een blauwe kringen onder de ogen. Zo is dat. Wat Nee, is maar, zo? goed. Hey, jongens. Hey jongens, even naar u nog. De komende dag. Agendatje vol of staat u van... Er is nog altijd wel een gaatje vrij Mensen voor... willen boeken. Ik wil het zeggen. Er ze is kennen nog ons- immer een gaatje vrij. Ja. Ik wil het zeggen, ja. We doen alles voor een broodje Limburg. Mag ik nog even de groeten doen? Ja, druk maar de groeten. Dat groet aan de Jansen familie. Ja. De familie Ja, is daar ringen mee, de boekjes. Waar even Martijn, Daphne, nog. Doreen, alles. Ja. Hey jongens, wie kunnen ze u bereiken? Wensen u willen boeken? Of Ze weet ik kennen, wat? Of, ze kunnen een mailtje sturen naar wa.boekjes@gmail.com. waar ohne uitroepteken? Ja hoor. Oh, alles in één, toch? Ja, maar. Ja, en met Rowana nog de groeten. Ja, sorry. Ja, We zullen e-mailadres en de beste ringen de groeten net. Dus zo werkt het niet. ja, maar ik wou nog even aan het denken, anders dan vergeet ze wel u. Dat is wat zielig. Iedereen de vergessen zijn het waar. Hey, jongen, en nu snap ik waarom dat hij het Rowana de groeten deed. Maar hij is nog helemaal vrijgezel. Hè? Dat is, Ja, daarom dan ik het Rowana de groeten, hè? Hij is getrouwd met de Kevin, dus... Nee, jongens, jongens, een groot dankjewel dat u bereid zult komen om de Erwin te begeleiden in deze uitzending. Gewoon nodig. Gewoon ook echt nodig. Nou, dat kan er niet includen. Dus ik kunt jullie. Volgens mij klopt dit e-mailadres ja net hoor. Ja, nog eens dan. Volgens mij wordt het toch waboekjes.info@gmail.com hoor. Ja, dat is het toch, jullie nee, zelf. dat zeg je eens niet. Hey, jongens, voor moeten dat is afsluiten. zo. Dankjewel voor de komst naar de studio. In super jouw carnaval. Ja, ik Bochus en het aan voor Adila. Adila. Gergrun. RTV Parkstad.